Vernisafname. De laklaag vervangen. De meeste oude schilderijen hebben een laklaag over de verf, gemaakt van een natuurlijke hars met een oplosmiddel. We noemen dit vernis. Een transparante laag om het schilderij te beschermen en om de kleuren mooier en voller te maken. Net zoals dat kleuren van een schelp op het strand ook mooier worden als je ze even nat maakt. Het nadeel van die oude vernissen is dat ze na verloop van tijd verkleuren en donkerder worden. En dus minder transparant, waardoor je het schilderij steeds minder goed kunt bekijken. Restauratoren verwijderen daarom zulke oude en vergeelde vernislagen met een oplosmiddel. Er wordt altijd eerst even een testje op een hoekje van het schilderij gedaan om te kijken welk oplosmiddel het beste is. Je wil niet dat het zo goed werkt dat ook de verf verdwijnt. De meeste van die vernissen kennen de restauratoren inmiddels wel. Maar soms komen ze een vernis tegen dat maar niet wil oplossen. Zoals bij dit schilderij van Gerard ter Borch. Dat had een vernis dat er maar niet vanaf wilde. Na eindeloos veel testjes en experts vragen om advies, werd een klein stukje vernis van het schilderij afgehaald en onderzocht in een laboratorium. Daaruit bleek dat het geen schildersvernis was, maar een keiharde boterlak. Geen wonder dat die laklaag er niet vanaf wilde. Er bestond geen oplosmiddel waarmee je wel de harde lak, maar niet de verf van het schilderij kon verwijderen. Daarom zat er niets anders op dan de vernis met een heel klein mesje van de verf af te peuteren. Stukje voor stukje, millimeter voor millimeter. Nadat eindelijk de hele vernislaag was verwijderd, werd het schilderij gerestaureerd en voorzien van een nieuwe, moderne vernislaag. Dit keer eentje die niet zo hard was. Het schilderij straalt nu weer en heeft zijn kleur en dieptewerking teruggekregen.